Al 15 jaar lang wordt er dag in dag uit gewerkt aan de Maasveiligheid. Vrachtwagens rijden af en aan, ontelbare keren per dag. Met de opbrengst daarvan wordt de waterveiligheid betaald. Dus niet de belastingbetaler of de overheid, maar het bedrijfsleven krijgt de rekening. Het consortium Grensmaas betaalt dus voor de natuurontwikkeling en het verdiepen en verbreden van de Maas. En met resultaat. De balans voor die Grensmaas is dat we toch qua hoofdwaterveiligheid het systeem op orde hebben. En ja, ik heb het zelf gezien in 2021 is hier in het hele Maasvallei vanaf Maastricht of Bosserveld tot aan Visserweerd, Roosteren eigenlijk geen probleem geweest. Dat is dus de succeskant van het verhaal, maar het heeft ook een keerzijde. Bij het begin van het project was er eerst de kredietcrisis, gevolgd door de klimaatcrisis, de coronacrisis en de oorlog in Oekraïne. De opbrengst van zand en grind viel op een aantal plaatsen tegen en de verkoop stagneerde. Als wij nu stoppen, dan maken wij inderdaad verlies, ja. Het is er al geen project waar heel veel geld verdiend wordt. Het komt echt uit de marges. Dus het zijn de laatste tonnen eigenlijk die het project goed moeten maken. En als we die niet uit kunnen halen, ja, dan komen we gewoon geld tekort. En dus wil het consortium toestemming van de provincie om aan de randen van het gebied nog maximaal 2 miljoen ton extra zand en grind te mogen winnen. Om heel specifiek te zijn, we hebben geluidswallen aangelegd om het werk af te schermen van de omgeving en ook om het geluid af te schermen. Onder die geluidswallen is nog mogelijkheid om grind te winnen. Dus het blijft binnen het werkgebied en binnen de planning. Zegt alles en iedereen is blij met ons, alleen wij staan in het rood. Wij staan nog net in het rood, ja, dat is een beetje het verhaal. Dus we hebben 3 doelstellingen gehaald. En het zou ook betaald moeten worden met de opbrengst van het zand en grind. Dus graag willen we die hoeveelheden ook kunnen ontgraven. Uiterlijk in 2027 is het hele project rond de Maasbeveiliging afgerond. Als de provincie geen toestemming geeft voor de extra grindwinning, dan is de oplevering zelfs een half jaar eerder.